Hallo, hallo. We wachten even totdat er een paar kijkers zijn. Want ik dacht, ik ga even wat uitleg geven over de Viva Skincare. En misschien zullen mensen dit ook later terugkijken. Mocht je vragen hebben, laat het ons vooral even weten. Want ik kan me best voorstellen dat er wat vragen zijn over de make-up. Misschien leuk om te weten is dat ik deze lijn zelf ontwikkeld heb samen met het team van Viva. En hier zijn we echt onwijs trots op. Let trouwens niet op als jullie wat achtergrondgeluiden horen. Want we zijn hier in de salon. Ja, en daar is gewoon lekker reuring. En er lopen klanten in en uit. Maar goed, ik dacht ik wilde het toch eventjes laten weten aan jullie. Dus deze lijn hebben we zelf samengesteld met heel veel liefde en aandacht. Ook de displays hebben we zelf ontwikkeld. Dus het is echt helemaal naar onze wens geworden. Zoals je ziet is het ook mooi om te zien. En ook nog super functioneel. We hebben ervoor gekozen om heel weinig keuzes te hebben. Zodat er niet te veel keuzestress is daarin. En dat zal ik je straks even laten zien. Maar dat kan je dus ook terugzien in bijvoorbeeld de blushes en zo. Dat we echt maar twee opties hebben. En dat je weet, ik ga of voor roze of voor een peachy kleur. De potjes hebben allemaal dezelfde uitstraling, maar wel andere inhoud. En we hebben er heel erg voor gekozen om de potjes zo groot mogelijk te maken. Dat zal ik hier eventjes laten zien. Want dan heb je dus een deksel waar je heel mooi je foundation bijvoorbeeld in kan aanbrengen. Dus je brengt het hierin aan, dan haal je je kwast er doorheen en heb je gewoon voldoende ruimte om dat aan te brengen. Een tip voor iedereen die een nieuwe Viva Skincare koopt, er zit een beschermfolietje op. Dus we draaien deze open en dan moet je hier even een folietje afpulken. Puur om te zorgen dat het niet uit het potje gaat. En niet dat je een verrassing hebt in het doosje die bij jou thuis wordt afgegeven. We hebben van de foundations hebben we 8 kleuren. Van licht tot redelijk donker. We hadden heel graag ook voor de donkere huid voldoende opties gehad. Alleen dat is gewoon heel erg moeilijk. We merken dat het met de pigmenten niet mooi is. En dat het gewoon nog niet voldoende naar onze zin is. Dus weet dat we daar absoluut in blijven ontwikkelen. En ook blijven zoeken totdat we daar de juiste kleuren in hebben. Dus daar hopen we nog wel verder in uit te breiden. En zoals je ziet, we hebben ook nog plekjes vrij in de display. Dus we hopen dat we daar ook nog mooie dingen aan kunnen toevoegen. We hebben... En dat is wel grappig, want we hebben Daisy, Bente en ikzelf dan bij Viva werken. We hebben alle drie best wel een lichte huid, maar alle drie een andere ondertoon. Dus dat maakt het qua foundations altijd wel wat lastiger om de juiste kleur te kiezen. Maar daarvoor hebben we nu dus ook hele fijne testkitjes op de webshop staan. Waarbij je zakjes kan bestellen en kan zien welke kleur dan het beste past. Je swatcht dat gewoon op je gezicht. En welke het meest wegvalt als je hem een beetje uitblendt, dat is jouw kleur. Het grappige is, Daisy is echt super licht qua kleur. Die heeft dan de kleur fair. Niet heel veel mensen hebben die kleur, want dat is lichter dan de kleur porselein van Image Skincare, de Eye Conceal. Dan hebben we Bente, die valt in porselein. Maar als ze een klein beetje gebruind is door de zelfbruiner, past ze ook in Light Peach. Ik heb zelf Golden Beige en dat is een kleur die eigenlijk heel veel mensen bij ons in de salon ook hebben. En het leuke daarin is, die past heel erg mooi bij iemand met een gele ondertoon, zoals ik. Maar ook iemand met een roze ondertoon. Dus heb je gewoon een medium huidtype, een beetje vergelijkbaar als wat ik heb. Kan iets lichter, kan iets donkerder, kan iets roder, iets geler. Past Golden Beige eigenlijk bijna altijd. Dus dat is wel even een goede tip om mee te geven. In de mineralen zitten zo min mogelijk toevoegingen qua ingrediënten. Om het zo puur en natuurlijk mogelijk te houden. En om te zorgen dat eigenlijk alle huidjes er goed tegen kunnen.
Qua foundation hebben we dus fair, we hebben porselein, light peach, golden beige. En dan hebben we voor de medium huidtypes, die dus al wel wat gebruind zijn, of die zelf al gewoon iets meer pigment in zich hebben, heb je dus de golden beige. Sand is ietsjes geler. Dan heb je chai latte, is nog geler. En dan hebben we nog twee andere kleuren. Dit is bijvoorbeeld suède. Dus die is echt al wel een stukje donkerder. En we hebben hazelnut. Dat is onze donkerste kleur. En ja, mocht je hier dus ook feedback op hebben of aanvullingen, mail ons dan vooral eventjes. Dan gaan we ook met alle liefde kijken of we hier nog aanvullingen in kunnen doen. Dan zag je mij hier een ander product weghalen. En dat is namelijk een bronzer. Dat is een body and face bronzer. En die kan je dus op je lichaam gebruiken. Dus voor de zomer, voor een mooie extra glow. Maar ook op je gezicht. Echt als een beetje kleur toevoegen. Als je nog niet echt naar de zon bent geweest, is dat ook een hele mooie toevoeging. Elise die heeft hem zojuist gekocht. Ja. Die dacht, ik kan niet wachten tot die mooie Bali Brons, want zo heet hij. De bronzers hebben trouwens namen van mijn favoriete bestemmingen. Dus we hebben de Bali Brons, die is voor het lichaam en voor het gezicht. Dan hebben we Italian Tan, dat is wel alleen voor het gezicht. En we hebben Ibiza Summer. En even spieken waar die zijn. Maar ik kan het op foto niet zo goed laten zien. Maar Ibiza Summer is zeg maar iets koeler. En Italian Tan is iets geler qua kleur. Dus deze is ook ietsjes warmer. En deze is dan helemaal met een heel klein mini glittertje erin. Als jullie vragen hebben, stel ze trouwens gerust. Ik probeer daar ook naar te kijken. En anders mag dat ook altijd per e-mail. En ook wel grappig om te weten is dat, ja, als het aan mij had gelegen, had ik helemaal geen bronzers in het assortiment gedaan. Alleen we hebben bij klanten nagevraagd wat voor producten gebruiken ze. En er kwam verrassend vaak uit dat ze dus ook gewoon bronzer gebruiken. Ik wist niet eens hoe je het aanbracht, dus dat moest ik echt van Daisy leren hoe je dat doet. En zelf gebruik ik het eerlijk gezegd niet vaak. Vooral als ik een beetje pip zie, dan denk ik, nou, doe ik wel een beetje bronzer. Maar verder hou ik het gewoon bij mijn andere producten. Maar heel veel klanten gebruiken het dus wel. Dus die optie wilden we absoluut bieden. Deze hebben we gehad. Dan hebben we hier een ander heel bijzonder product. En dat is een heel fijn poeder. En hij heet de Vive Minerale Filter. En het is alsof je eigenlijk een soort filter over je gezicht heen hebt. Het egaliseert poriën. Het egaliseert fijne lijntjes. En het zorgt er ook voor dat de foundation of de make-up wat minder zo in die gleufjes of in die lijntjes gaat zitten. Leuk om te weten. Heel veel producten zijn een soort multifunctioneel. En Daisy bijvoorbeeld, die gebruikt deze filter als ze geen zin heeft in foundation. Gewoon als los poeder. Puur voor wat matterend effect. En niet als een foundation. Dus dat is ook handig om te weten dat je hem ook als enkel product kan inzetten. En hij lijkt nu een beetje gelig, maar hij past zich heel erg aan naar jouw huidskleur. Alleen je kan je voorstellen dat als je een hele donkere huidskleur hebt, dat deze gewoon minder mooi staat. Maar hij is over het algemeen vrij transparant. Ik ben trouwens ook heel erg benieuwd wat jullie vinden van de display en van de potjes. Dus laat dat maar even weten in een reactie. Dan komen we bij twee producten waar ik zelf heel erg fan van ben. Eigenlijk alles, maar dat lijkt me logisch. Dan hebben we de blushes. En we hebben ervoor gekozen om echt maar twee soorten blush te doen. Mensen gaven aan dat de ene prettig vindt om meer wat roze blush te hebben. En de ander een peachachtige blush. De roze blush die heb ik nu zelf ook op. Die is iets intenser qua kleur. Maar je kan hem dus heel mooi opbouwen
naar hoe intensief je hem wil qua kleur. Dus je kan het heel mild doen. Echt één strijkje over je huid en je hebt gewoon een heel mooi glansje. Maar je kan er ook voor kiezen om hem wat intensiever op te bouwen. En dat is deze kleur. Ik vind in het potje ziet het er vrij heftig uit. Want ja, het zijn hele gepigmenteerde producten. Dus je kan je voorstellen dat je vet lang met die potjes doet. Omdat je maar heel weinig nodig hebt. Dus ik wissel ze af. Dit is trouwens de peach kleur. Daar zie je ook echt dat het meer peachy is. En ik wissel ze af op basis van mijn kleding. Dus heb ik wat meer nude tinten aan. Dan denk ik, oh, nou dan ga ik meer voor de peachy kleur. En heb ik wat basic kleuren. Dan ga ik voor deze, om echt wat meer kleur aan te brengen. Er zit een heel minuscuul subtiel glansje in. Dus het is echt minimaal. Dus mocht je daarover twijfelen, het is niet echt nodig. Want de glans die je hier ziet, komt echt door de highlighter. En niet zozeer door de blush. Dus dat over de twee blushjes. Trouwens, op mijn Instagram kan je ook zien uit welke producten mijn look vandaag bestaat. Maar ik zal het straks ook nog wel eventjes vertellen. Dan hebben we hier drie producten die in een setje verkocht worden. Even kijken, ik zie een vraag. Hoe doseer je de producten met aanbrengen? Omdat je rechtstreeks met je kwast in het potje gaat, kan ik mij voorstellen dat je gauw te veel pakt. Ja, dat is absoluut waar. Dus een tip daarvoor. Stel je hebt dus deze foundation, dan zitten hier kleine gaatjes. Ik draai hem zelf echt voor een heel klein beetje open, zodat je hier maar echt een hoekje aan gaatjes ziet. Dat doe ik in de dop. En ik weet dat ik ongeveer dit nodig heb voor één kant foundation en dan heel licht. Niet helemaal vol. Dan ga ik met de kwast. Met zo'n kwast. Ga ik door het potje heen. Om te zorgen dat die echt heel mooi in de kwast is opgenomen. Ik klop hem een beetje uit. En dan zorg je dat eigenlijk het poeder. Je kan het zelfs ook nog een beetje zo op de grond doen. Dat het poeder erin zakt. Zodat er niet zo heel veel los poeder meer op zit. En vooral doordat je dit doet, gaat het heel mooi verdeeld worden over je kwast. En is het heel natuurlijk dat je niet te veel aanbrengt. En dat is ook de reden waarom je soms zal denken, oh hé, de potjes zitten niet helemaal vol. Nee, dat klopt. Omdat we echt meer ruimte wilden hebben in de deksels. Dus al maak je die potjes kleiner, kan je niet lekker met je kwasten erin. Dus dat hebben we heel bewust gedaan, zodat dat makkelijk werkt. Ik hoop dat dit je vraag een beetje beantwoord heeft. En anders laat het vooral weten. Okay. Dan hebben we het over deze drie producten. Dat zijn de Viva Eye Sparkles. Op de website kan je ook heel goed zien hoe die lookjes eruit zien. Ik heb nu bijvoorbeeld één kleur hiervan op. Dat is de Diamond Dust. Dat is mijn favoriet. Dat is eigenlijk een beetje diamantachtig glansje. Dan heb je de Ruby Radiance. Ik ben ook helemaal fan van de namen. dit is Daisy, haar favoriet. En dan hebben we de Taupe Tempest. Die is echt wat donkerder. Beetje wat bruiniger. En daar kan je ook echt een mooie smoky eye look mee creëren. En wat is zo fijn aan deze set, we verkopen ze heel bewust in een set, omdat je per dag, per kledingset net even wat anders kan aanbrengen. Maar ook ze heel erg mooi met elkaar kan combineren, echt als volledige make-up look, maar ook dus op zichzelf staand kan gebruiken. Dus dat is waarom we er echt fan van zijn. En je kan ze ook op verschillende manieren aanbrengen. Dus je kan ze met deze fluffy oogschaduwkwast aanbrengen. Maar je kan ze bijvoorbeeld
Hallo. Je kan ze ook met je vingers aanbrengen. Dan wordt het wat intensiever qua kleur. Of je kan het een beetje nat maken. En dan heb je eigenlijk meer een metallic-achtig lookje. Dus ja, je kan het zo subtiel en zo intensief maken als je zelf wilt. En ja, ik gebruik dus de poeders alleen. Dus bijvoorbeeld als ik gewoon overdag mijn make-up doe. Dan kies ik voor één van die kleurtjes. En dan ja, heb ik gewoon een hele mooie natuurlijke look. En zeker doordat je het met dit heel goed uitblendt. Ja, is het natuurlijk, maar wel heel chic. Oké, dan hebben we nog twee soorten. We hebben nog highlighter en nog concealer. We hebben van de concealers ook weer twee varianten. Een groene en een roze. En dan zou je denken, waarom geen huidskleur? Omdat dat eigenlijk niet echt een kleur opheft. Dus we hebben voor een... Deze is iets lichter. We hebben voor een groene gekozen, omdat dat heel mooi roodheid egaliseert. Dus roodheid van rosacea, roodheid van een pukkeltje. Groen heft die kleur namelijk op. Dus als je dit ook weer in het kwastje, in het potje doet, heel voorzichtig even uitblendt en heel voorzichtig uit je, over je gezicht heen haalt, zal je zien dat de rode pigmenten kalmeren. Wanneer gebruik je de roze variant? Die gebruik ik elke dag als eerste startpunt onder mijn ogen. Om de boel te egaliseren en donkere kringen weg te werken. Maar ik waaier hem ook een beetje uit naar mijn wangen als ik daar nog een rood of bruin vlekje heb na bijvoorbeeld een ontsteking. En ja, dat is voor mij voldoende. Ik hoef daar niet de groene, of de groene concealer voor te hebben. Ik vind dat met dit multifunctioneel voldoende. Dus ook die acne-littekentjes kan je er gewoon heel mooi mee egaliseren. Tot slot hebben we nog twee producten en dat zijn ook favorieten. Namelijk highlighters. We hebben een hele witte. En dan zou je denken, ja, is dat wel mooi? Als je dat aanbrengt met je kwast, dan kan het heel intensief overkomen. Als je dat dus niet genoeg in het potje uitblendt en eventueel op je hand uitblendt. Maar doe je dat wel en doe je hem gewoon heel subtiel aanbrengen en dan goed uitblenden, dan krijg je deze glow. Eigenlijk net alsof je dus een behandeling hebt gehad. En dat is de reden ook waarom het de Vive Glow heet. Het leuke is dat je deze ook kan inzetten als oogschaduw. Je kan hem ook inzetten in het hoekje van je oog om die iets meer te laten spreken. Je brengt hem aan op je neus, hier en een klein beetje omhoog. Dan de highlighter Glow Peach. Dus dit heeft echt weer een beetje een peachy kleur. Is wat subtieler. Dus hij is iets warmer. En ook dit wissel ik graag weer af. De ene dag ga ik wel voor deze look. En de andere dag wil ik iets meer summer glow. Dan ga ik voor dit. Dat was het. Dus als ik het zo bekijk. Het zijn echt wel wat producten. Maar het is heel overzichtelijk in de keuzes. Laat vooral even weten ook als je vragen hebt. Dan kan ik die direct voor je beantwoorden. Of je mag altijd even een mailtje sturen. En dan hopen we je daar ook mee te helpen. Leuk om te weten is dat wij dus ook een hele mooie kwastenset hebben. Die zit dus in een bucket. En we hebben daar verschillende kwasten in. We hebben de vraag gekregen, gaan we de kwasten ook los verkopen? Voor nu niet. En waarom niet? Ik was dus iemand die dus dat zou vragen. Heb je de kwasten ook los? Maar gaandeweg merk ik dat ik toch heel blij word van dat ik ook de andere kwasten heb. En oh ja, deze heel goed. Het is tot zondag 10% korting hierop namelijk. Ja, ik ga het zeker opslaan. Dus dat gaat ze goed komen. Als het lukt. Ik heb wel eens gehad dat ik zei ik sla hem op. En dan
lukte dat niet. Maar ik ga zeker mijn moeite daarvoor doen. Maar ik was dus iemand die dus die kwast allemaal niet echt nodig vond. En ik dacht, ja, heb ik alleen mijn foundation kwast, dan ben ik blij. Maar gaandeweg merk ik dat ik andere kwasten wil gaan gebruiken. Waar start ik mee? Met de concealer kwast. Ook deze kwasten hebben we helemaal zelf samengesteld. Hier heeft Daisy ook een heel groot aandeel in gehad. We hebben gekeken naar welke vorm moet het hebben. Hoeveel haren moet het hebben. Welke fijnheid qua haren. Welke moet die rond zijn. Moet die geperst zijn. Want hier zie je bijvoorbeeld weer een verschil. Deze is geperst. Hier. Deze is zeg maar hier gedrukt. Maar deze is helemaal rond. En dat geeft echt weer een verschil in aanbrengen. Dus we starten met de concealer kwast. Dat is deze. Dan ga je over naar een foundation kwast. Dat is eigenlijk dezelfde, maar dan in het groot. Kan je lekker mee over dat hele gezicht heen. Dan hebben wij twee dezelfde. En de een is voor blush en de ander is voor highlighter. We vonden het product zo fijn dat we dachten, hey, die willen we ook voor de highlighter hebben. Dus vandaar dat er twee dezelfde in zitten. Dan heb je deze. Daar kan je bronzer mee aanbrengen. Maar we doen eigenlijk het liefste met de Viva Filter. Omdat je hier ook mooi nog onder de ogen kan. Twee oogschaduwkwasten. Eentje wat meer geperst. En daarmee kan je dus ook in het hoekje van je oog het aanbrengen. Of wat meer intensievere kleur. En zelf gebruik ik voor de everyday look deze met die iets meer fluffy is. En daar kan je het mooi mee uitblenden. En tot slot hebben we hier een hele grote kwast. En dit is voor je bronzer. Of als je het geheel een beetje meer wil uitblenden. En dat zit dus echt in zo'n mooie bucket. En als je het binnenkrijgt, zitten er ook allemaal folietjes omheen om het ook gewoon mooi netjes te houden. Ik ga nog één ding pakken, want de toilettas, die heb ik niet gepakt, maar die wil ik jullie ook zeker even laten zien. Want veel mensen vroegen zich nog af, ja, hoe zit dat nou qua functionaliteit en qua opbergvakjes? Be right back. Daar zijn we weer. Sowieso, ook goed om nog even te laten zien, zijn de sponsjes. Dit zijn herbruikbare reinigingssponsjes voor je gezicht. Om je make-up mee af te halen. En ik vind dit zelf heel prettig, omdat het alle wattenschijfjes vervangt. Dus het is milieuvriendelijker. En ik vind het wat zachter voor mijn huid. Het heeft ook een soort effect dat het nog sneller die make-up eraf krijgt. Dus ook mijn waterproof mascara, als ik dat bijvoorbeeld meng met de Melting Moment Cleansing Balm, gaat het er heel goed af. En die hebben wij een tijdje terug al gehad. Die zijn toen heel erg lang uitverkocht geweest, omdat de leverancier tijdens corona failliet is gegaan. Heel erg balen. Dus ik moest een nieuwe leverancier vinden. Maar dat is inmiddels gelukt. Let niet op het gekraak. Dit is de toilettas. En je ziet, hij is mooi vierkant. Dus het is super handig voor in je koffer. Als je op vakantie gaat. Nou, hij valt dus open. En dan heb je heel veel ruimte. Namelijk dit. Daar kan je ook echt gewoon je flessen met reiniger in stoppen. Er kan zoveel in. Hier zit een vakje. Hier zit een rits. Hier zit ook een vakje met een scheidingstuk. Dus hier kan je heel goed je serum en zo inzetten. En dat blijft gewoon rechtop staan. Dus dat is echt ideaal aan die toilettas. Met voldoende ruimte. En omdat je hem dus weer dichtvouwt, neemt het niet zoveel ruimte in beslag in je koffer. Heeft iemand toevallig nog vragen?
Want ja, ik kan uren kletsen. Maar ik ben benieuwd of iemand nu toevallig vragen heeft. Kijk je deze uitzending terug? Je mag ook altijd reageren onder de post. Daisy is lekker bezig. Kijk er gaan met de afmeting. Dan hebben mensen ook een beetje een idee inderdaad hoe groot het is. Thanks, Daisy. Top. Wat ik nog eventjes wilde aanhalen. Wat ik nu bijvoorbeeld voor lookje heb gecreëerd. Is dus met de concealer. De pink concealer. Dat is stap 1. Dan de Golden Bash Foundation. Blush heb ik de roze kwarts blush gepakt. Highlighter, de Viva Glow. Dus dat is de witte. En dan heb ik Diamond Dust als oogschaduw. En dat is gewoon mijn make-up look. En dat, je kan hem zo intensief maken en zo mild als je wilt. Maar het ziet er echt natuurlijk uit. Even kijken, ik zie nog een vraag. Moet je de foundation per se met jullie kwast doen? Of kan je het ook met een eigen kabuki kwast? Kan zeker, ja. Dus je zit nergens aan vast. Het gaat erom ja, dat hij wel gewoon voldoende poeder opneemt. En ik vind het persoonlijk heel prettig dat ze zo geconcentreerd zijn, de haren. Dus ja, hiermee kan je gewoon heel mooi natuurlijke dekking. Wat ik vaak bij de kabuki kwast vind, en dat is eerder meer een beetje dit qua formaat, is dat het heel fluffy is. Dus je hebt... Ja, je moet echt meerdere lagen aanbrengen voordat je dan een beetje de gewenste dekking hebt. En hier kan je het gewoon heel erg goed mee afstemmen. Dus het is gewoon iets meer dekkend, vind ik persoonlijk. Wil je nou een zomerse look, een zomerse glow, dan hoef je geen foundation aan te brengen. Maar je zou dan wel kunnen kiezen voor je bronzer. En je kan eventueel dan ook kijken voor een highlighter. De Peach Perfect. Nee, de Glow Peach. Excuus, ik ben helemaal in de war door al die Peach. De Glow Peach Highlighter. En die kan je ook op dit gedeelte al aanbrengen. Dat heeft Elise vandaag gedaan. En dan zie je dat je toch een beetje het pigment van een blush-achtig iets hebt, maar ook een mooie glans. Dus vandaar, je kan je look zo uitgebreid maken als je wil, maar je kan het ook heel mooi beperken met een ja, x-aantal producten. En dan zou ik dus gaan voor een zomerse look, voor een bronzer en voor een mooie highlighter. Zijn er nog andere vragen toevallig? Ik denk het niet. Is er nog iets dat je wil weten? Stuur ons vooral even een mailtje. We zijn beter op mail bereikbaar. Ik ga ook de DM zeker in de gaten houden. Daar zijn we normaal niet zo heel goed op bereikbaar. Maar zeker nu ja, doe ik daar wat extra tijd in stoppen. En wil je van de foundations heel graag weten welke kleur bij je past? Nou, je mag altijd foto's opsturen. Dan kunnen wij al een inschatting voor je maken. En wil je het zeker weten, dan kan je een trial kitje bestellen. En dan krijg je gewoon echt een setje thuis gestuurd met daarin zakjes. En dan kan je de kleur testen. Staat ook bij welke ondertoon er dan bij hoort. En nou, dan gaat het zeker goed komen. Betreft de blush en de highlighters is het echt op basis van eigen voorkeur. En ja, eigenlijk met alle producten kan je gewoon een hele mooie, natuurlijke look creëren. Ik kreeg precies een appje binnen dat iemand helemaal fan was van de eye sparkles. Dus dat is heel erg leuk om te horen. Ik ga hem voor nu afsluiten. Laat ons weten als je vragen hebt en tot de volgende. Ja, wat eerder hoor. Even kijken dat ik hem wel goed opsla. Mm-hmm.